Ja, Hendrik hier. Heel even, dit weekend gaat de zomertijd weer in. En dat is wel heel veel leuk, nog knap ingewikkeld. Daarom leg ik het even voor de zekerheid nog één keer uit. Ik heb het even opgeschreven op papier, hè? Dan krijg je geen vergissingen. Kijk, dit weekend gaat de klokken dus een uur vooruit. De dag wordt daardoor dus 60 minuten korter. He, dat is logisch, toch niet? Daardoor is het dus vroeg op de dag een uur later leg. Het is dus langer donker. Dat is logisch, toch of niet? Maar laat op de dag is het dan ook weer langer leg, dus later donker. Snap je? Het is dus een uurtje eerder vroeg, maar ook een uur later laat. Nee, dat zeg ik niet. Nou ja, je moet dus een uur eerder opstaan, maar daar staat tegenover dat je ook een uur later naar binnen kunt. Hoe mooi is dat? Nee, dat zeg ik niet. Goed, je stoort eerder op, maar je gaat vroeger naar binnen. Dat komt op neer, zo is het. Of om het anders te zeggen, je hebt zondagmorgen normaal gesproken om 10 uur op voetbalveld moet wij, moet je dus nu om 11 uur weer. Nee, dat zeg ik niet. Goed, je moet er om 9 uur. Nou, je moet er in ieder geval niet om 10 uur weer. Het is sowieso corona, dus je moet er wel niet op voetbalveld weer. Zinloze discussie dit. Nee. Maar in de kern wordt het dus een uur later vroeg. Dan komt het weer. Dus een uur vroeg laat, zeg maar. Dus je moet de klokken vooruit zetten. En door... Nee, dat klopt niet. Je zet de klokken een uur achteruit. Waardoor je, als het ware, een uur langer kunt blijven liggen. Korte. Maar daardoor kun je dus ook een uur vroeger naar bedden laten. Dus s'avonds kun je langer achter het hoes blijven zitten, langer. Maar je moet wel eerder naar bedden. Nou ja, en s'morgens kun je dus eerder opstaan, maar dan is het wel langer donker. Dus, nou ja, daar komt een heel klein beetje op neer. Dus, ik ga maar even een... Probeer lust trekken, want erin zit in de klok. Oh nee, zit er nu niet in de klok. Is het nu een uur vroeger of zo? Of is het nu zit? Had ik al lang aan het bier kunnen zitten? Oh, kerel, ik wou dat de wintertijd weer was. Wat een gekloot.